Het ministerie van Ruimtelijke Ordening en Milieu heeft in het kader van Wereld Schoonmaakdag een Clean City Day georganiseerd te Geersvliet en omgeving. Het doel van deze activiteit is om jongeren te motiveren hun woonomgeving schoon te houden en hen bewust te maken hoe onverantwoord de samenleving omgaat met afval. De Clean City Day is gehouden op zaterdag 24 september 2022. We hebben vandaag een mooi project dat we voor de tweede keer uitvoeren. In samenwerking met twee buurtorganisaties van Geersvliet, het resort Geersvliet, Stichting Popchi Patu en Stichting Geestdrift en Welzijn. Dat zijn twee organisaties waarmee we deze keer het Clean City programma uitvoeren. Wat betekent het programma eigenlijk? Het programma doen wij voor de tweede keer in de vakantie. Het heeft een aantal doelen natuurlijk. We zijn het ministerie van Milieu. Dus hebben we gemeend om vooral de jongeren, de jeugd, te betrekken bij het schoonhouden van hun omgeving. We geloven dat als je mensen op jonge leeftijd al leert om hun omgeving schoon te houden, dat ze dat ook meenemen voor de rest van hun leven. De bedoeling is vandaag dat ze dus op bepaalde hotspots waar we merken in het resort Geersvliet, dat waar dus mensen vuil dumpen, dat ze die gaan opruimen en dat die wordt opgehaald. Dat is één. Een ander doel dat we hiermee bereiken, eigenlijk een sideline, een spin-off, is het feit dat dit wordt in de vakantie gehouden. We weten dat de jonge mensen en de gezinnen het moeilijk hebben. En dus hebben we gemeend om er een cadeaubon bij te voegen voor de jongeren die dus meedoen. Die krijgen een cadeaubon. Ik dacht van 750 SRD om schoolspullen te kopen. Dat is het enige wat ze daarmee kunnen kopen. Zodoende kunnen wij ook de gezinnen helpen om een beetje door deze tijd te komen en de last te verlichten die ze nu hebben om schoolspullen te kopen. En natuurlijk is het goed om de kinderen een beetje gemeenschapszin bij te brengen, dat ze dus niet alleen letten op hun eigen omgeving, hun naaste omgeving, hun erf, hun huis, maar ook de omgeving waarin ze wonen, hun buurt. En we hopen dat daarmee er een stimulans gegeven kan worden, dat ook de anderen die niet meedoen vandaag, die dat zien, dat hebben we gezien in Latour de vorige keer, dat ook de andere buurtbewoners een beetje geïnspireerd zullen raken om hun omgeving schoon te houden. Hoe heb je gehoord van dit project? Ik heb gehoord via het Stichting Welzijn en Geestdrift. Ja, zo heb ik ervan gehoord. Wat vind je van het initiatief van het ministerie die hier nu aanwezig is, toch? Ze hebben groene t-shirts aan. En van de buurtorganisatie Stichting Welzijn en Geestdrift om de omgeving Geersvliet schoon te maken. En de bedoeling is om het schoon te houden. Dat ze het initiatief nemen om zoiets op te stichten, als het ware. Om jongeren zeg maar bij elkaar te brengen om de omgeving dan schoon te maken of schoon te houden. Vind ik wel goed. Zou jij je weer opgeven van zo'n project? Als het me gevraagd wordt, dan wel, ja. Je hebt een waardebon gehad van 750 SRD. Vind je dat geld als het ware een bon? Vind je dat goed genoeg? Vind je het te veel? Nou, ik vind het goed genoeg, hoor. Ja. Wat ga je allemaal ermee aanschaffen, denk je? Schoolspullen die ik nog nodig heb. Ja. Heb je een boodschap aan de jongeren van Geersvliet? Ik zou zeggen, hou je omgeving schoon, want je leeft erin. En als je iets ziet op straat of ja, maakt niet uit, raap het op en dan gooi je het dan weg. Je bent in het veld geweest, toch? Heb je opgemerkt dat Geersvliet moet gaan werken aan het onderhouden van hun omgeving? Ja, want
daarvoor waren we vandaag hier om het schoon te maken. En ja, er was heel veel troep die we hebben opgeruimd.